Uit. Ja? Ja, en we gaan naar Den Haag. Want premier Rutte heeft op dit moment topoverleg op het Binnenhof met een groot deel van zijn kabinet. Twee weken na een niet al te beste uitslag bij de verkiezingen komen de coalitiepartijen vanavond bij elkaar voor crisisberaad. Maar je mogen ze allemaal op doeken. Den Haag lijkt wel de connectie met het platteland kwijt. Dat laat de stem op de BBB van afgelopen verkiezingen ook wel zien. Ik denk toch dat geld inderdaad richting Amsterdam is gegaan. Gisteren riep de premier nog dat er meer geld naar de regio moet. De modellen die we in Nederland hebben om geld te verdelen, dat die weinig rekening houden met het feit dat er ook gebieden zijn waar op een grotere landoppervlakte minder mensen wonen. Eerst zien en dan geloven. Ja, toch wel. Kan de kloof tussen stad en platteland met geld gedicht worden? Ja, daar gaan we het eerst over hebben. Zometeen dat crisisberaad, want er loopt nu beeld binnen vanaf het Binnenhof. Maar eerst dat geld dat naar het platteland moet. De aanleiding van Mark Rutte om dat te vertellen was een rapport dat gisteren uitkwam. Dat ging over elke regio telt. In het kort, er is te weinig geld besteed aan de rest van het land. Het ging veel te veel naar de Randstad. Het is onderschat hoe belangrijk voorzieningen in de regio zijn. Zoals bussen, zoals bibliotheken enzovoort. Komt het voor jou nu als een verrassing dat hij dat nu op dit moment zegt? Van, onze modellen kloppen niet helemaal. Er moet meer geld die kant op. Voor niemand als verrassing komt. Maar ik haat dat echt, dat de hele tijd benadrukken dat er zo'n kloof zit tussen het platteland en de stad. Maar die is er wel. Nou, dat is onzin. Ja, gisteren weer dat wordt rapport de hele van elke tijd, regio telt. Ja, maar op het platteland wonen. Ze worden vergeten daar. Ja, mijn familie woont daar. En die hebben ten eerste niet op BBB gestemd. En ten tweede voelen zij die kloof helemaal niet. En in Amsterdam zijn er ook heel veel mensen die op BBB hebben gestemd. Dus er zijn blijkbaar hele ontevreden Nederlanders en wat meer tevreden Nederlanders. Maar het is niet zo dat op het platteland dat daar hele andere soortige mensen wonen dan hier in Amsterdam. Uit het rapport blijkt alleen wel dat het oneerlijk verdeeld is. En dat de belangen vergeten worden. Ja. Het is ook helemaal alles eigenlijk wat je nu net gezegd hebt, is niet waar. Nee, klopt. Want er wonen wel hele andere mensen op het platteland dan in de stad. Mijn broer woont daar, mijn moeder woont daar, mijn vader woont daar. Die zijn net zo gek als ik. Maar dat is jouw familie. Nee, okay, maar dat zegt er misschien iets meer over jou dan over jouw familie. Nee, maar ik ben er ook opgegroeid op het platteland. En ik weet best heel goed wie daar woont. Het is natuurlijk vrienden, iedereen woont daar. Het is niet allemaal één pot nat dat iedereen daar heel erg ontevreden zit. Over het algemeen is het natuurlijk wel zo dat het platteland of de provincie en de stad, dat niet goed op elkaar aangesloten is. Het geldt ook voor het Binnenhof en verder dan de Randstad. Het beleid wat er gemaakt wordt, wordt vooral begrepen in de Randstad, of dat wordt in de Randstad toegejuicht. En in de provincie waar jouw familie woont, praten ze over hele andere dingen. Daar hebben ze het helemaal niet over waar de politiek het over heeft en waar de media het over hebben. Die hebben ze alleen voor aardappels. En die krijgen minder geld. Zelfs in België is het zo dat naar de lokale besturen, dat grootstedelijke lokale besturen veel meer geld van de overheid krijgen. Ja, voor openbaar vervoer, voor sociale woningen, voor aanpakken van probleemwijken. Het rapport zegt het. Ja. Ja, denk je dat meer geld dan ook gaat helpen om die voorzieningen dan voor elkaar te krijgen? Het allergrootste probleem is, naast dat die kloof er wel degelijk is, dat we een premier hebben die reageert op dingen en reageert op rapporten. En dat is wat hij doet. Dus dan heeft hij nu die verkiezingsuitslagen gezien. Dat bevalt natuurlijk niet, zowel niet bij het CDA niet als bij de VVD niet. En dan gaan ze daarop reageren, dan komt er toevallig zo'n rapport uit en dan gaat Rutte daar ook ineens vol achter staan. Er moet meer geld heen. Ja, we mogen toch van een premier die 10 jaar zit verwachten dat hij dat al eerder had kunnen doen. Een beetje visie. Ja. Beetje vooruitkijken. Antoinette, jij woont in de stad. Heb jij ook het gevoel dat het geld oneerlijk verdeeld is? Nou ja, ik vind precies wat Rutger vindt. Hij zit er al 10 jaar. Hij heeft dat al veel eerder kunnen constateren. Maar nu komt het er goed uit om daar dan eventjes over op de trommel te slaan. Om dan een soort van geste te maken aan het BBB-kiezerspubliek. Ja, ik vind het zo makkelijk. Hij heeft er ook voor gekozen om die ziekenhuizen die er waren allemaal te verenigen tot minder ziekenhuizen, de politiekorpsen. Dat zijn de grote dingen, maar ook die bibliotheken, die buslijnen. Dat is allemaal onder zijn bewind gebeurd. Ja. Dus het kan voor hem niet als een verrassing komen. En hij presenteert nu alsof het een enorm nieuw inzicht is. Ja, duidelijk. We gaan naar het Binnenhof. Want daar praten Rutte, de vicepremiers en hun secondanten nu over die BBB-winst. En het beeld van zojuist, die ministers kwamen net aan. Goedenavond, meneer Rutte. Wat moet je het nou vertellen? Was het een moeilijk overleg?
Nou, dit is een belangrijk overleg. Maar ik heb er ook vertrouwen in dat we met elkaar vanavond weer verder kunnen komen. Gaat het regeerakkoord opengebroken worden? Gaat dit een moeilijk overleg worden? Ja, wij gaan nu met elkaar in gesprek. En daar zullen we u na afloop te woord staan. Gaat u vragen of het regeerakkoord opengebroken wordt? We hebben elkaar meerdere keren gesproken eerder vandaag. Dus ik ga nu eerst met de collega's in overleg. En dan na afloop dan gaan we ook graag weer met u in gesprek. Ja, ik begrijp al uw vragen, maar ik wil gewoon eerst gewoon een goed gesprek hebben. En dat gaan we volgens mij nu doen. Maar hebt u het idee dat... Het is belangrijk dat we met z'n allen wisselen hoe wij aankijken als partijen en natuurlijk ook vanuit het kabinet naar democratisch signaal. Dat signaal gaat over heel veel thema's, mijns inziens. Daarom is het ook zo belangrijk dat we dus de analyse van het recente rapport van het Sociaal Cultureel Planbureau meenemen. Dat legt de vinger op veel bronnen van onvrede. Hoe lang gaat dit duren vanavond? Oh, nou, een paar uurtjes denk ik. Nou, daar sta je binnenkort weer, Sam. Hey. Ja, dat wordt weer mijn werk. Ik kijk er naar uit. Waar zitten we nou naar te kijken, Rutger? Ja, ik vind het fascinerend, vind ik het. Want we weten natuurlijk allemaal... Dat gaat een paar uurtjes duren. Het is wel degelijk een hele grote crisis. En er wordt gedaan alsof er helemaal geen crisis is. Maar daarbinnen knettert het. Ja, Filemon, ik heb altijd het gevoel van alles wat er voor de schermen wordt verteld... moet je altijd met een korreltje zout nemen. En we hebben geen idee wat er nou precies achter de schermen gebeurt. Ik denk dat ze denken van god, we moeten dit toch met z'n allen oplossen. Want als wij vallen met z'n allen, ja, dan zijn we echt de sjaak. Dus ik denk dat ze gaan denken van hoe komen we hier met z'n allen uit? Ja. Dat we ook allebei allemaal recht rug hebben, zogenaamd. En dat we het regelen. Kunnen we een beetje gaan speculeren? Want ik wil dus altijd, het lijkt mij geweldig om een keer bij zo'n overleg erbij te zijn. Maar we mogen er niet bij zijn. Als we nu een beetje gaan speculeren, Rutger, jij bent Rutte. Filemon, jij bent Kaag. Vind je dat goed? Dat is goed. Hoe zou jij het aanpakken, Rutger? Nou, Sigrid, dan moeten wij... Wij willen uit elkaar, maar we hebben kinderen. Dus we moeten bij elkaar blijven. Ja. Dus omwille van de kinderen. Ja. Dus eigenlijk hebben we een soort van relatietherapie nodig. Ja. Nou ja, dat, ja, goedelen. Hoe gaan we dan uitscheiden? Daar stuur ik dan wel op aan. Hoe gaat het daar nu achter de schermen aan toe, denk jij? Wat mij eerlijk gezegd verbaast is dat er is in een torentje zo is. Bij ons zou dat thuis zijn en komt er een hele goede kok en doen ze barbecue. Want ineens zijn ze de allerbeste vrienden. En is het van, wij samen hebben nu een gemeenschappelijke vijand. Ja, ja, ja. Ja, die we aan moeten pakken. Ja. En zo zou dat bij ons gaan. Echt een topkok en dan tot de late uurtjes. En iemand heeft zelf een wijngaard en brengt zijn eigen wijn mee. En het wordt een groot een soort jeugdbewegingsfeest. Zo kumbaya. Maar als je dat zegt, dan gaan ze zich ook naar elkaar toetrekken. Want die gemeenschappelijke vijand is er. Ja, ze zou ineens klitten ze heel erg samen. Want ja, anders houdt het op voor hen. Hè? Ja. Misschien kunnen ze het wel heel goed met elkaar vinden. Ja. We hadden afgelopen februari was er het nieuws dat er een enorme ruzie was geweest tussen Kaag en Rutte. Rutte heeft nog met de deur lopen smijten, heeft zijn excuses aangeboden. Ik was nog op een leuk filmpje gekomen van een tijdje geleden. Tijdens de Algemene Politieke Beschouwingen. Dus dat was rond Prinsjesdag, afgelopen september. En toen zat de sfeer er echt nog heel goed in tussen die twee. De minister-president heeft aangegeven dat hij niet aanwezig kan zijn bij de stemmingen. Een goede vlucht naar New York en een succesvolle vergadering. Ik sluit de vergadering, of ik schors de vergadering tot 11:55. Leuk. Ja, ik ook. Ja, het is ook gezellig. Nee. Dit heb je me helemaal niet verteld. Ga je naartoe? Je gaat gewoon echt, dat heb je helemaal niet gemeld. Ik ga je missen. Ja. Heel veel plezier. Wat gaat er vanavond gebeuren? Ze zegt dus, ja, we gaan een paar uurtjes zitten. Ja, er is niks aan de hand. Wat gaat eruit komen? Ja, het kabinet bestaat niet meer na vanavond? Nou, ik denk dat vanavond nog wel. Maar ik denk wel dat het begin van het einde is. Want wat Filemon zegt, dat is waar. Dat ze ook de verkiezingen, dat het ze niet goed uitkomt. Want ja, met de afgelopen uitslagen is het nogal een drama. Wordt alleen maar groter drama. Zowel, ja, eigenlijk voor alle partijen daar. Dus ze willen niet. Maar ja, aan de andere kant heb je het CDA vooral. Dat zegt, we gaan niet aan die 30-35 houden. En Kaag zegt, we gaan 20, wel 35. Aan... 30-35. Ja, 30-35. 20-30, 20-35 houden. Ja, de halve heer van de talkshow, zeg het maar. Talkshow dinges? Nee, dat zeggen we niet meer. Maar ik denk wel dat... Sekswerker, zeg je ook. Ik denk wel dat het grote probleem wordt. En het is een dilemma. En uiteindelijk, zoals ik Wopke Hoekstra onlangs sprak... denk ik niet dat die anders kan dan er echt tegenin gaan nu op dit moment. En Kaag sprak ik ook. En die doet niks anders dan gewoon aan de afspraken houden. Ja, dat gaat niet. Voor de schermen in ieder geval. John, ik wist helemaal niet. Maar jij bent gewoon onlangs...